Na 12 verlierspartijen op Riegen woer Cambuur succes heli in Helmond. Maar de Helmonders zien hetzelfde credo, want zij hebben de laatste 4 wedstrijden echt net weer te winnen. Cambuur begint goed op Sportpark De Braak. Hier is de onval, het kopbaltje van Barto, het tikje van Roze, het minverdediging van Helmond Sport en Martijn Barto scoort in de 8e minuut de 1-0 voor Cambuur. Een prima start van de Ljouters. De verdediging van Helmond Sport is net optimaal, maar Roze profiteert goed en dat doet Barto weg. En dan houdt de spits van Cambuur goed het oersjoch en hij verslacht Wouter van der Steen, de keeper van Helmond Sport. En zo is er dus een prima start van Cambuur in de uitwedstrijd in Helmond Sport. Maar gaandeweg de eerste helft kantelt het speelbeeld een beetje. En is hier een prima kopbal van Davy Brouwers. Maar de redding van Dennis Telgenkamp moet direct wijzen. Het blijft nog 1-0 voor Cambuur. Maar Helmond Sport was stadig gewoon wat sterker. Cambuur liet hem veronderingen en dan komt hier de voorzet vanuit de rechterkant. En knullig hier troef, maar hij zit er vol in. En het is een doelpunt van Gillian Justiana. Die het Helmond Sport op 1-1 zet in de 23e minuut. Maar sjoggers hoe dat eruit zocht. Ik sta eigenlijk in de baan van het schot. Ik snap niet dat hij nog langs me heen ging eigenlijk. Ik stond kort op de bal en volgens mij ging hij door mijn benen. En die bal die rolde heel tegen langzaam naar de lange hoek. Volgens mij daarachter ook nog miscommunicatie van wie nou de bal ging pakken. Ja, zeer ongelukkig. Dat mag je zeggen, maar hij telt wel. En dus is het 1-1 in Helmond. En komt Cambuur verder onder druk te staan. En is het hier een wonderbaarlijk doelpunt van Charles Kazlauskas. De rechtervleugelverdediger van Helmond Sport. Ja, zo'n doelpunt maakt het er nooit meer. Maar juist slag het al. In de boppenhoeken verdwijnt hij. En dan is het 2-1 voor Helmond Sport. En dan ben we dan een keer een minuut later als hier de voorzet komt van Brouwers. Die komt bij Seguera en die passeert Dennis Telgenkamp voor de 3e keer. Onvoorstelbaar. Binnen 10 minuten jouwt Cambuur eigenlijk in de hele partij uit handen. Maar dit doelpunt weer de 3-1. En in een tijdbestek van 9 minuten geven we die wedstrijd gewoon finaal uit handen. Uit 3 standaard situaties. 2 keer een ingooien en een vrije trap. Die vallen zo bij hun vrij voor de voeten. En ze combineren door en via gaan die ballen er allemaal in. 3-1 is de rest van de wedstrijd tussen Helmond Sport en Cambuur. En in de tweede helft komt de thuisploeg er goed uit. Hier maar een hast net een missenkans voor Stagniet Soenjeseze. Maar hij mist wel en daar zwijnt Cambuur. De Ljouters gaan op jacht naar de ontsluitende treffer. Dat zou de wedstrijd weer iepenbrekken kunnen. Vosselman aan de linkerkant. Zet leeg voor. En daar is het schot van Roze. En dat gaat krijgt door. En Saviert heel vaak krijgt net aan de kant van Cambuur. De Ljouters voetballen wel beter als Helmond Sport in de tweede helft. Maar hele grote kansen kwamen er ook weer net. Nou ja, dit is een mooie in de maak. Oebeles Kokker passeert zijn steenstander prima. Op de holle van Roze. Maar keeper Wouter van der Steen staat op de plak. En zo hier Cambuur het geluk ik net mee. Dit is een mooie vrije trap van Mark Dijkstra. Verdwijnt hij correct aan de verkeerde kant van de peel. En zo bleurt maar 3-1. Hegebal in het strafschopgebied dan nog. Op de holle van Martijn Barto. Maar hij mist. En Cambuur verliest met 3-1. En jekkert wat af voor de koppositie. Ja, nou ja, zo wil ik het eigenlijk nog niet stellen. Ik weet niet precies waar we op dit moment staan. We stonden voorheen 6e. En ja, in de Jupiler League kan een hoop gebeuren. We zijn nog niet heel ver onderweg. Maar het is wel duidelijk dat je nu wel weer punten moet gaan pakken, dat is duidelijk.